Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws speelt zich vanochtend af in Den Haag. Het gaat over de behandeling van het openstellen huwelijk door de Hoge Raad. Het gaat er namelijk over dat de Hoge Raad in Den Haag vanochtend naar de pleidooien luistert van de advocaten van Curaçao en Aruba en aan de andere kant van de twee eisende partijen die willen dat het huwelijk wordt opengesteld voor mensen van hetzelfde geslacht. Het Gemeenschappelijk Hof van Justitie heeft eind vorig jaar bepaald dat Curaçao en Aruba daaraan moeten voldoen, maar er zijn de twee landen tegen in hoger beroep gegaan. En de advocaat van Aruba legde vanochtend uit tijdens de behandelingen van de pleidooien dat de zaak over het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht op Aruba en Curaçao niet gaat over mensenrechten, maar over het feit dat de rechter op de stoel van de politiek is gaan zitten en die stoel zit hem niet goed. De rechter heeft zichzelf dus in een verkeerde positie gebracht en daarom moet het worden overgelaten aan het parlement als ze een verandering willen in het openstellen van het huwelijk en moet dat niet opgelegd worden door de rechter, aldus de advocaten van Curaçao en Aruba. De Centrale Bank bestudeert rapport over Girobank. Dat gaat over een zaak dat de problemen rond de Girobank al eerder, namelijk in juli, al in een rapport zijn samengevoegd. Maar dat de Centrale Bank daar nu al een paar maanden de tijd voor neemt om alles te bestuderen. U weet, Nederland heeft aangeboden honderden miljoenen guldens te lenen om de problemen bij de Girobank op te lossen. Dus zeg maar de openstaande rekeningen die er nog zijn voor een deel van de klanten te betalen. Maar de Centrale Bank wil eerst zeker weten wat er allemaal is misgegaan en of dit de beste oplossing is. De Extra schrijft er vandaag over. Kippen en kuikens afgeslacht. Het is echt een vreselijk beeld en als u er gevoelig voor bent, dan is het inderdaad niet prettig om te zien. Maar bij een kippenfarm zijn door honden, in een kippenfarm bij Jean-Louis zijn door honden honderden kippen en kuikens afgeslacht. Het gaat om 700 kippen en 400 kuikens. Ja, daar word je niet vrolijk van als je die beelden ziet. Het is ook de vraag hoe die honden naar binnen hebben kunnen komen en hoe ze zo lang hun gang hebben kunnen gaan met de kippen en kuikens. Problemen met overuren, dat heeft te maken met mensen die in dienst zijn bij de Fondation Cuido de Ambulance, FKA, voormalig SEMS. En in sommige gevallen al tot nu toe nog wachten op de uitbetaling van hun overuren van 2016, 17, 18, 19 en de resterende jaren tot nu toe. Een heel vervelende zaak waarbij de minister van Financiën Silvania heeft aangegeven dat een deel van de problemen onder meer zou komen omdat de mensen eerst in dienst waren van SEMS en nu valt het onder FKA. Maar de APVO, de vakbond, heeft hierover in ieder geval een brief gestuurd aan de minister om aandacht aan deze zaak te geven. Overheid verstopt rapport over CMC, dat zegt Giselle McWilliam, de leider van de politieke partij MAN. Ze zit in het parlement namens die partij en ze zegt dat er al heel veel bekend is over de financiële situatie van het ziekenhuis, maar dat de overheid dat rapport, dat is opgesteld door KPMG, liever niet inziet en in plaats daarvan het ziekenhuis pest. Ze boelien het ziekenhuis, aldus McWilliam, en die vraagt om een meer professionele benadering met de problemen die het ziekenhuis al had voor de aanvang, in verband met onder meer de zeer moeilijk verlopen financiering, bouwplannen en dergelijke. Strengere controles in december. We zijn bijna bij december en dat betekent dat dit veel gezelligheid, activiteit op Curaçao, veel evenementen. Maar de overheid gaat daar streng op controleren. Vergunningen moeten in orde zijn. Als er feesten worden georganiseerd. De regels van de hygiëne moeten zich natuurlijk worden aangehouden. Maar vooral moet alles financieel goed zijn uitgevoerd. Anders komen er problemen van. Dus in december, iedereen die feesten en evenementen organiseert, moet zich daar zeker van bewust zijn. En dan gaan we naar een stalker die voorlopig is vrijgelaten. Een opmerkelijk bericht vandaag in de Extra. Gisteren bepaalde de rechter dat een 34-jarige man onder bepaalde voorwaarden naar huis mag. De zaak tegen hem wordt op 22 maart volgend jaar behandeld. Hij wordt ervan verdacht tussen 2019 en 2023 de moeder van zijn kind meerdere malen te hebben bedreigd,
achtervolgd. Haar huis is binnengedrongen, auto is binnengedrongen. Toen een politieagent erbij kwam, heeft de man de agent met de dood bedreigd. Gezegd dat hij de agent dood zou schieten. En deze man mag dus nu voorlopig onder voorwaarden de behandeling van de zaak afwachten. Zo mag hij geen contact zoeken met de vrouw en ook niet met de politieagent. Dat heeft de rechter bepaald. 22 maart volgend jaar wordt duidelijk wat de definitieve straf voor de man is. Even reclame en dan zijn we terug voor de verdere behandeling van de pleidooien bij de Hoge Raad. Familia Coopera, Saco Censo 23 tapahay un vista total, correcto y anónimo de tu habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Familia Coopera ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang a cumpli. Y tate aqui 10 anos trobe lo bem é seguinte censo. PCI é família que a cooperar. Abo também? A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e censo 23. Panosa como nos está. Het is een zaak die al lang loopt en die is aangespannen door Fundación Orgullo op Aruba en op Curaçao door de Human Rights Caribbean Foundation. Zij willen dat het huwelijk wordt opengesteld voor mensen van hetzelfde geslacht. Zijn ervoor naar de rechter gegaan. Daarna is een zaak naar het gemeenschappelijk hof gegaan. En toen die bepaalde dat dat daadwerkelijk moet gebeuren, is het land Curaçao en het land Aruba naar de Hoge Raad gegaan. Nou, vanochtend vonden daar pleidooien plaats. Dus alle partijen mogen zeggen wat zij ervan vinden. Dat moet later ook nog schriftelijk worden behandeld. En het zal zeker in 2024 pas zijn voordat er daadwerkelijk duidelijkheid over deze zaak komt. Maar de Hoge Raad wil het grondig behandelen. Het is opmerkelijk, via een livestream konden we de zitting in Den Haag bijwonen. En de voorzitter van de Hoge Raad die heette de mensen op Curaçao en Aruba ook in het Papiaments welkom. Hij zei zelf dat zijn Papiaments niet goed was, maar de waardering voor de taal sprak er natuurlijk wel uit. En het is ook een heel druk bezochte pleidooi-uitwisseling. En wij hebben voor u gekozen om de bezwaren van Curaçao nader uit te leggen. Kijk naar een fragment waarbij de advocaat van Curaçao, Chester Peterson, uitlegt waarom hij vindt dat de rechter ten onrechte op de stoel van de politiek is gaan zitten. In deze wenst het land in de eerste plaats te benadrukken dat het eerbiedigen en garanderen van ieders grondrechten voorop staat. De staatsregeling legt enkel schriftelijk vast wat voor ons allen niet meer dan normaal is. Indachtig deze vooropstelling zou wellicht de vraag kunnen opkomen waarom het land zich toch, het land toch opkomt tegen het vonnis waarvan beroep in cassatie. Het instellen van cassatie tegen het vonnis is in de visie van het land noodzakelijk. Met zijn bestreden uitspraak heeft het Hof de fundamenten van de rechtsstaat en de daaraan inherente scheiding der machten aangetast. Het in cassatie bestreden vonnis houdt, naar de mening van het land, niet, althans in onvoldoende mate, rekening met het complexe samenspel van maatschappelijke, politieke en juridische factoren. Factoren die maken dat het land op dit moment niet tot het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht over kan gaan. Het vaststellen dat enig feit of omstandigheid of een wet in strijd is met de staatsregeling brengt nog niet met zich dat de rechter op de stoel van de wetgever mag gaan zitten. Terughoudendheid, en dat hebben we de voorgaande pleiter ook uitgebreid horen betogen, de terughoudendheid van de rechter is daarbij op haar plaats. Volgens advocaat Peterson moet worden voorkomen dat het huwelijk op Curaçao wordt opengesteld onder invloed van het liberale gedachtegoed in Europa, in dit geval Nederland. Van alle landen die niet direct onder invloed van een Europees land staan, zoals Curaçao en Aruba binnen het Koninkrijk, is alleen Cuba de enige die het huwelijk zelf heeft opengesteld. De rest van de landen vinden dat het daar nog niet de tijd voor is, zo legde Peterson uit. En hij gaf ook aan, er moet worden voorkomen dat er een beslissing wordt doorgedrukt. Het koloniale verleden mag daarbij niet over het hoofd worden gezien, zeker niet in het jaar dat we de slavernijverleden herdenken. Aldus de advocaat namens het land Curaçao.
De geluiden die het land bereiken van onder andere lokale religieuze leiders, antropologen en historici duiden er in ieder geval op dat een zeer groot deel van de samenleving om hem moverende redenen niet bereid of klaar is voor het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht. Hierbij kan, moet en mag het koloniale aspect niet uit het oog worden verloren. Voorkomen moet namelijk worden, en zeker in dit jaar, waarin wij het slavernijverleden herdenken, dat de onderhavige hofuitspraak ertoe leidt dat de bevolking vanuit haar moreel, religieus en spiritueel referentiekader en geschiedenisbeleving niet klaar is voor een Nederlands voorkomend eigen hof, door een Nederlands voorkomend eigen hof opgelegd huwelijk en daartegen in verzet komt. Dat wil het land goed voorkomen. Voor bepaalde thema's geldt simpelweg dat vanwege de eilandelijke Caribische context veranderingen, waaronder misschien een liberaler denken, althans langzamer gaan dan dat in Europees Nederland bijvoorbeeld het geval is. Een goed voorbeeld hiervan is de discussie rondom Zwarte Piet. We zitten in de tijd van het jaar waarin Zwarte Piet gevierd wordt. Bij ons in Curaçao is de discussie veel minder levend dan in Nederland. En in ieder geval wordt die discussie ook veel minder agressief en heftig gevoerd dan dat in Nederland het geval is. De vrijheid van Curaçao daarin moet geëerbiedigd worden. Mogelijkerwijs wordt het opleggen van het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht ook andere thema's opgeroepen, althans sentimenten opgewekt die veel verder gaan dan alleen het onderhavige thema. Die geluiden hebben het land ook bereikt in het overleg met de lokale religieuze en antropologen en historici. We blijven de zaak voor u volgen en zullen er ook verder verslag van doen als er meer duidelijkheid over komt. In ieder geval was dit het belangrijkste nieuws in Access Journaal. Ik bedank u voor het kijken en ik wens u een heel prettig weekend. Maandag zijn we er weer. Ik hoop u dan ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.